Na Neder-Rasselt lijkt ook Beuningen een windmolenpark te gaan krijgen. De gemeente Beuningen wil in 2040 klimaat- en energie-neutraal zijn. Daarbij horen ook plannen voor het aanleggen van een zonnepark en de bouw van maximaal 12 windmolens. De gemeente gaat binnenkort in overleg met de inwoners. Nou, de bedoeling is in ieder geval dat wij voor onszelf als gemeente Beuningen onze eigen energie op willen wekken. En dat betekent ook dat wij dus ook grootschalige energie op gaan wekken, zowel met wind als met zon. En dat is ook waar we de komende tijd zeg maar, met onze inwoners over in gesprek willen gaan, op welke locaties en op welke manier dat zou kunnen. Wij zijn de voornemens om tussen de 8 en de 12 windmolens te gaan plaatsen in onze gemeente. En dat is een ambitieus plan, maar we hebben het gewoon nodig zeg maar, om energie neutraal te worden. Alleen zeg maar, zonnepanelen op de daken, daar redden we het niet mee, dus we zullen ook andere dingen moeten doen. Maar wij denken dat dat langs de A73 zou kunnen, de Maas en Waalweg, zeg maar, knooppunt Ewijk. Dat is een beetje het zoekgebied wat een paar jaar terug al door de provincies is aangereikt. En daar gaan we ook zeg maar, over in gesprek met de inwoners en ondernemers en bedrijven die daar rondomheen zitten. Dat houdt in dat wij zeg maar, in 2040 alleen nog maar, zeg maar met gebruik willen maken van energie die opgewekt wordt zeg maar, door wind, zon, water of warmte uit de grond. En daarnaast willen we ook onze buitenruimte zo ingericht hebben zeg maar, dat zij ingesteld zullen zijn op de klimaatverandering. Hè? Want je hebt grotere, hevige regenbuien, veel meer water, dus dat we ook op dat soort natuurverschijnselen zijn voorbereid.